Van de middag, het is bewolkt, uit een trog rein of lichte rein, maar het droeg het ik wel weer eens even wat op. Dat bedoel ik maar, ik droeg een periode. En de temperaturen, nou die lees je wat zomaar bij de 3 of de 4 graden heen. Zeg maar, het wordt wat een kille middag, maar een matige en vrij krachtige wind uit zuid en zuidoost. In het kust- en waardgebied zal de wind betiden krachtig wezen, krijgt 4 van 6. Ja, de zinnen, nou die rijdt het denk ik net of het zo eventjes wezen matte, maar de bewolking had 4 wijde oerhoorn. Joen en vannacht is het net oors, nog altijd een kans op dampwaar, nog altijd een bewolking en soms is even wat lichter rein of stoorrein, maar de droege perioden had nog altijd een oerhoorn. Ik joen en vannacht dus. De temperaturen liggen vannacht krijgt als je het door is om bij de 3 of de 4 graden heen. En dus stiert ik vannacht een matige en krachtige zuid-zuidoosten wind, meest zuidoost.